Kort bezoek koning aan Curaçao. Gisteren in de uitzending van Excelsionaal zag u mij vanuit Aruba. Ik deed verslag van het bezoek van de koning al daar. 40 jaar status aparte nationale feestdag op Aruba. Aan het eind van het bezoek kwam hij ook nog even naar Curaçao toe. En daar sprak hij in de wijk Cerro Fortuna met verschillende burgers over 3 januari van dit jaar. Het moment waarop Amerikaanse troepen een inval deden in Venezuela, de president daar weghaalde, geen vliegverkeer mogelijk was. Het was het einde van een periode waarin de militaire vliegtuigen steeds meer kwamen in de Caribische Zee. Veel spanning, dat zorgde voor onzekerheid en daarover heeft hij gesproken met een groep mensen. Dat was een plezierig gesprek. Wij van de pers mochten daarbij aanwezig zijn en woorden dat de koning open stond om alle verhalen aan te horen en ook te benadrukken dat Curaçao als onderdeel van het koninkrijk altijd binnen de bescherming van het koninkrijk valt. Zoals hij in Aruba ook al zei, onze solidariteit is solide. Maar het was vooral een luisterend oor dat de koning gaf aan deze mensen. Mooi initiatief. En later in deze uitzending trouwens nog meer aandacht aan het bezoek van